Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Hans en Klaasien van der Veen. Klaasien is al een poosje niet fit en de afgelopen week is haar vader overleden. De heilige doop is aangevraagd door Sietse en Anne Kruising-Garoon voor hun dochter Mieke. En door Oswin en Gerbrich van Baar-Roon voor hun zoon Verre Nicolaas. Dit zal volgende week zondag plaatsvinden. Vandaag is Otto Roelofsen onze organist. De lector ben ik zelf. Voorganger is dominee Nijendijk Knossen uit Middelum. De collecten zijn weer tijdens de dienst. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. Zij zullen straks voor de collecte nog vertellen wat de collecte als doel heeft. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtslied is lied 25a, vers 1 en 2. We zingen dit in die mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst. Verenigen we ons in stil gebed. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot in eeuwigheid en die niet laat varen het werk van zijn handen. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van Jezus Christus de Heer. Amen. We zingen ons gebed van toenadering, de woorden van lied 281, 1, 2, 4 en 5. Amen.
We willen de Heer aanroepen voor de nood van de wereld, hem om zijn ontferming bidden. Laat ons bidden. Heer onze God, rechter in het licht verheven, om uw ontferming bidden we over deze aarde waar mensen ontrecht worden, waar geweld heerst, waar oorlogsslachtoffers bij ons in Europa vallen, omdat een tiran is losgebroken. O Heer, ontferm u over ons en onze wereld. O God van genade en liefde, zie om naar uw mensen die op de vlucht zijn gejaagd. Zie om naar uw mensen die bescherming zoeken. Wij denken aan de vluchtelingen in Oekraïne, maar ook zoveel in onze wereld nabij voelen zich niet veilig. Soms werkelijk bedreigd en soms bedreigd door demonen in hun hoofd. O Heer, geef vrede, ontferm u over ons. O God van genade, tot u komen we als ons hart ons aanklaagt. Ons aanklaagt als maatschappij, als wereld, dat wij geen kans zien om vrede te stichten. Ons aanklaagt persoonlijk om de onvrede en de bitterheid in ons eigen hart. O Heer, vergeef ons onze schuld, richt ons op en leer ons te leven als uw kinderen, door Jezus onze Heer. Amen. In het duister sprak God, er zij licht en er was licht. In het duister zond hij zijn Zoon, zijn woord van vrede, die de weg van lijden ging, maar wij geloven hij is opgestaan en hij zal het volbrengen, het goede werk van de Vader. Daarin mogen wij geloven, dat mag ons tot kracht zijn. Voor wij uit de schrift gaan lezen, bidden we om de Heilige Geest en dat doen we met de woorden van lied 317, vers 1, 2 en 3. Ons gebed om de Heilige Geest, lied 317, 1, 2 en 3.
De tweede zondag van de 40-dagen-tijd heeft als traditionele lezing het verhaal van de verheerlijking op de berg. Nadat Jezus aan zijn leerlingen gevraagd hebben, wie zeggen jullie nou dat ik ben? En Petrus heeft geroepen, u bent de Messias. Gaan ze een berg op en zien ze een stukje hemel op aarde. In contrast daarmee lezen we een stukje hel op aarde, waar toch ook sprake is van het paradijs, van de heerlijkheid. Namelijk het kruiswoord waar Jezus zegt, heden zult gij met mij in het paradijs zijn. Dus de schriftlezingen zijn uit Lucas, dit jaar het evangelie, Lucas 9 en Lucas 23. En we zingen na de eerste lezing lied 545, de versen 1 tot en met 5. En na de tweede lezing lied 556, lied 1 en 5. Luisteren we naar de lezingen uit Lucas. Ongeveer 8 dagen nadat hij dit had gezegd, ging hij met Petrus, Johannes en Jacobus de berg op om te bidden. Terwijl hij aan het bidden was, veranderde de aanblik van zijn gezicht en werd zijn kleding stralend wit. Opeens stonden er 2 mannen met hem te praten. Het waren Mozes en Elia, die in hemelse luister verschenen waren. Ze spraken over het levenseinde dat hij in Jeruzalem zou moeten volbrengen. Petrus en de beide anderen waren in een diepe slaap gevallen. Toen ze wakker schoten, zagen ze de luister die Jezus omgaf en de 2 mannen die bij hem stonden. Toen de mannen zich van hem wilden verwijderen, zei Petrus tegen Jezus: Meester, het is goed dat wij hier zijn. Laten we 3 tenten opslaan. 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Maar hij wist niet wat hij zei. Terwijl hij nog aan het spreken was, kwam er een wolk aandrijven die een schaduw over hem wierp. Ze werden bang toen de wolk hen omhulde. Er klonk een stem uit de wolk die zei: Dit is mijn zoon, mijn uitverkorene. Luister naar hem. Toen de wolk verstomd was, was Jezus weer alleen. Ze zwegen over het voorval en vertelden in die tijd aan niemand wat ze hadden gezien.
hem was een opschrift aangebracht. Dit is de koning van de Joden. Een van de gekruisigde misdadigers zei spottend tegen hem: jij bent toch de Messias? Red jezelf dan en ons erbij. Maar de ander wees hem terecht met de woorden: heb jij dan zelfs geen ontzag voor God, nu je dezelfde straf ondergaat? Wij hebben onze straf verdiend en worden beloond naar onze daden. Maar die man heeft niets onwettigs gedaan. En hij zei: Jezus, denk aan mij wanneer u in uw koninkrijk komt. Jezus antwoordde: ik verzeker je, nog vandaag zul je met mij in het paradijs zijn. De tweede zondag van de tijd voor Pasen. Aan de ene kant de traditionele lezing van de verheerlijking op de berg. Even een stukje hemel op aarde, maar het laat zich niet vastpinnen. En daarmee hebben we gelijk het contrast met het kruiswoord van Jezus gelezen. Van diep aards lijden, waarvanuit wordt uitgezien naar de hemel, maar dat alles in onverwacht gezelschap. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Kijk mama, de poort van de hemel. Het is jaren geleden, ze is al lang volwassen, maar toen fietste ik met mijn dochter voorop langs het Van Haringsma-kanaal van Midlum richting Waddenzee, richting Harlingen. En opeens brak het licht door de donkere wolken naar beneden en stralend stortte het zich uit, weerkaatste op het water van het kanaal en zette ook ons in het licht. Kijk mama, de poort van de hemel. Het leek alsof we zo door konden fietsen. Ach ja, natuurlijk, u en ik, wij kennen dit meteorologisch verschijnsel. Maar zelfs daar heet het de Jacobsladder. Maar ook al weet je dat, het is de ervaring van een stukje hemel op aarde. Mijn dochtertje dacht dat we zo door konden fietsen. Ja, ik wist wel dat het niet vast te houden was. En velen met mij herkennen die ervaring. Het is midden, juist in donkere wolken, dat het licht opeens zo naar beneden kan vallen. En ook al ken je de natuurkundige verklaring, als het in je eigen leven donker is, kan zo'n baan van licht je opheffen, je moed geven.
Ik ben jarenlang geestelijk verzorger geweest in het MCL en wat wij daar deden heette in psychologische termen zingeving. Maar uit dezelfde psychologische observaties blijkt dat als mensen in de sores zitten, ze zelfs niet zoveel zin te geven hebben. Alle geloof, alle vertrouwen, alles lijkt ver weg. Alle eigen overtuiging is uiterst zwakjes. Tot opeens zin je overkomt. Zoals toen die jonge vader die afscheid moest nemen van zijn gezin. Op de rouwkaart stond een foto van het strand met boven de zee zo'n Jacobsladder. De foto had hij zelf gemaakt. Ja, toen opeens daar aan het strand kreeg ik vertrouwen. Mijn weg gaat weg van hier, maar mijn vrouw en kinderen, ze zullen het redden. Opeens kreeg hij moed, zo onverwacht van boven. Tja, een ander krijgt misschien moed bij het zien van jonge eendjes of groen wat nou toch uitkomt. Of de glans van de klei als hij net geploegd is op de akker en nou is die wit uitgeslagen. Of de glimlach van een kind die je tegemoet loopt met open armpjes. Opeens komt dat stukje boven jezelf uit op je toe. Als een geschenk. Een menselijke ervaring die moed geeft. Zin, moed, uitzicht. Je kan het niet zelf bakken. Het wordt je gegeven. En als gelovige, en dat bedoel ik niet als een natuurkundige verklaring, ervaar je dan opeens even iets van God. Even een glimpje hemel op aarde. Mijn dochtertje dacht toen dat we zo door konden fietsen. En ze deed me denken aan Petrus. Overweldigd door het visioen, denkt hij vervolgens, dat organiseren we even. Ach Petrus, rots van de kerk, kijk nou toch eens goed. Ook dit licht valt door donkere wolken. En deze ervaring van licht is van een andere orde. Niet door ons vast te pinnen of door ons te organiseren. Het gaat eerder dwars tegen onze denkbeelden in. Ten eerste dat het licht valt door donkere wolken. Het verhaal van de verheerlijking op de berg staat aan het begin van Jezus' lijdensweg. Als de donkere wolken gaan samenpakken, ervaart Jezus steun uit het oude verbond, uit Mozes en Elia. En het gaat ook over de weg van het verbond. In de huidige vertaling staat, ze spreken over zijn levenseinde, wat hij in Jeruzalem moet volbrengen. Daar staat in het Grieks het woord exodus. De weg die hij moet volbrengen is een exodus. Zoals ooit het offer van het paaslam de weg vrijmaakte voor het slavenvolk Israël om uit te trekken uit het slavenhuis naar het beloofde land, zo zal Jezus nu als het nieuwe paasoffer de weg van de exodus openmaken. Het is in die donkerte van slavernij en dreiging en dood dat opeens het licht doorbreekt. Daar klinkt de bevestiging van Gods wegen. Deze is mijn zoon, luister naar hem. Dit is
van een andere orde, ook een andere orde dan mijn Jacobsladder-ervaring. Dit is hemel op aarde, maar tegelijkertijd van een beangstigende, overweldigende kracht. Dit is bemoedigend, maar tegelijk ook tegen alle menselijke verwachtingen in. Dit is de menselijke organisatie op zijn kop. Niet de machtige zal de hemel brengen, maar de lijdende. Luister naar hem. Totaal van hun stuk stommelen de leerlingen de berg weer af. Ze kunnen het niet vertellen, ze mogen het niet vertellen, ze hebben er geen woorden voor. Pas na Pasen gaat hun een licht op. Als er iets van Gods licht verschijnt, kunnen wij dat dus niet in tenten, gebouwen of organisaties vastpinnen. Het is groter dan wat wij kunnen denken. Nu is ons hemelgeloof de laatste 50 jaar behoorlijk aan het wankelen gebracht. Geen gouden bordjes of kostelijke maaltijden en tafels vol van ons soort mensen. We wisten dat wel, maar sinds de ruimtevaart beseffen we des te meer dat het beeldspraak is als we het hebben over die werkelijkheid van God die zich niet laat vangen. En ik denk dat in die zin een wankelend hemelgeloof pure winst is. We beseffen, geholpen door de natuurkunde, dat Gods werkelijkheid, Gods hemel, van een andere orde is dan een super uitvergrote spiegelzaal van een paleis met een super overdadig diner. O zeker, wie in het donker zit, mag zich koesteren in het beeld van lichte zalen. En o zeker, wie honger heeft, mag hopen op verzadiging. O zeker, wie vluchten moet, mag uitzien naar een veilig thuis. En tegelijkertijd weten we dat onze momenten van topervaring slechts een glimp zijn vanuit onze menselijke beperktheid. Een glimp richting God die anders is. Een troost voor de kleine, maar soms best even schrikken voor de zelfverzekerde vromen, die menen dat hun plekje al gereserveerd is in de hemelse troonzaal. Als contrast bij de glimp van de hemel op aarde lazen we een stukje hel, de hel van Golgotha. U moet weten dat in Jezus' dagen Israël zuchtte onder aan de ene kant de Romeinse overheersing, maar aan de andere kant onder terroristische aanslagen en dreigingen. De zeloten. Uit naam van vrijheid voor Gods volk en voor de tempel pleegden ze aanslagen tegen de Romeinen, inclusief alle andere slachtoffers die erbij vielen. Het kon fors onrustig zijn daar in Jeruzalem, met zulke idealistische moordenaars en ook gewoon gewelddadig gepeupel. Schuin boven de tempel was daarom een dwangburcht gebouwd. Een zwaar bewapend garnizoen moest op hoogtijdagen de drukte in de gaten houden en onrust en aanslagen voorkomen. En die vrijheidsstrijders, die moordenaars, die jihadisten, die terroristen, zo heette ze in onze tijd, die werden als straf en ter waarschuwing buiten de poort langs de weg op de heuvel Golgotha gekruisigd. En nu hangt tussen hen in die rabbi, die koning der Joden. Gewend aan 2000 jaar christendom, zullen wij nooit kunnen beseffen hoe onvoorstelbaar dit was voor Petrus
Jacobus en Johannes. Hem die zij in Gods licht hadden gezien, hangt nu tussen de moordenaars, het geboefte, de terroristen. En dan zegt hij ook nog, ik verzeker je tegen zo'n moordenaar, nog vandaag zul je bij mij in het paradijs zijn. En dan wordt het donker en geeft Jezus de geest. Ook hier is sprake van hemel. In het woord bij mij in het paradijs zijn. Hemel op aarde. Ja, maar wel totaal anders dan wij ons hadden voorgesteld. Dit lijkt ongekend. Deze, van wie wij belijden, dit is de geliefde zoon, deze gaat weg uit het licht tot in de diepste duisternis. Een weg die wij niet zouden kunnen en niet zouden willen bedenken. En zo, via de diepste duisternis, omringd door duistere types, gaat hij naar het licht van de Vader en neemt mensen mee, zelfs een terrorist. Een kloof die voor ons niet te overbruggen is, overbrugt God zelf in hem. Een kloof die door ons niet te helen is, een brug die door ons niet te slaan is, wordt hij, Jezus, in eigen persoon. En hij neemt mee wie wij daar nooit zouden verwachten. Nee, niet wij bouwen tenten, niet wij bouwen een brug, niet wij organiseren de hemel. De hemel als de werkelijkheid van Gods trouw, als het licht dat het duister overbrugt. We kunnen dat niet objectief lokaliseren. Maar soms komt er een straal van binnen door de breuken in het bestaan. Een straal die je moed geeft en die je doet glimlachen door je tranen heen. Toen ik van de week dat babytje zag op tv, geboren uit die moeder met die pyjama met die zwarte stippeltjes, die moest vluchten uit het bombardement. En er kwam een levend kindje. Maar o kindje, kindje, wat zal jouw weg zijn? O zeker, wat zijn wij dan dankbaar voor de kleine kinderen in ons midden die hier gezond en blij en in vrede leven. Wat kan de angst je om het hart slaan? En wat is het dan mooi om te horen dat volgende week 2 kleine kindjes hier gedoopt gaan worden. Een gebed om, Heer, geef vrede. Er is een glimp van Gods hemellicht. Maar het is wel van totaal andere orde dan de grote glamourshow. En hou er dan rekening mee, bij God gaat een lijdende Messias voorop. En bij God klinkt juist richting de lijdenden welkom. Houd er rekening mee. Dan komen er andere mensen binnen dan onze immigratiedienst zou toelaten. En dan zitten anderen vooraan dan onze kerkenraad zou uitkiezen. Dan gaat nota bene een moordenaar voor mij uit richting het rijk van God. Tja, en dat noemen we in de kerk nou evangelie. Soms gaat de hemel open door donkere wolken heen. Kijk, een poort in de hemel. Opdat wij, in navolging van de Zoon, de Geliefde, met hem het duister doorstaan en in goede woorden en daden in praktijk brengen wat hij ons heeft voorgedaan. Samen met ieder die op onze weg komt.
En ieder, ook ik, mag mee op die weg naar het paradijs hem achterna. Ik gun u en mijzelf in deze donkere tijden soms even een zonnestraal uit de hemel. Heerlijk. Amen. Zingen we lied 543, 1 en 3. Lied 543, 1 en 3. Laten we samen danken en bidden. Heer onze God, Gij die troont in heerlijkheid, maar afdaalt in de ellende van mensen. Wij danken u dat Gij uw Zoon ons hebt gegeven, die het menselijk lijden kent. Heer onze God, Gij die sterker zijt dan al het duister, geef ons in Jezus' naam hoop op uw recht, op uw vrede. Daarom bidden we u om vergeving en verzoening in onze wereld, om vrede. Onze gedachten gaan uit naar de mensen in Oekraïne, naar zij die vluchten en naar de mannen die terugkeren om te vechten. Naar de jonge mannen die gedwongen worden te vechten in naam van Groot-Rusland. En de jonge mannen die vallen aan beide kanten. Wees bij de vrouwen en de moeders in rouw gehuld. En Heer, geef dat wij niet als volkeren tegenover elkaar gaan staan als een machtige tiran meent geweld te moeten zaaien. Geef wijsheid, Heer, aan regeringen en overheden,
Dat wij enerzijds trouw kunnen zijn en anderzijds geen derde wereldoorlog uit laten breken. O Heer, geef wijsheid. Heer onze God, wij bidden u om vrede, ook vanuit de kerken. Dat wij een weg vinden om de vrede te dienen, de mensen te helpen die moeten vluchten. Dat we ook als kerken vredestichters zijn. We bidden u voor de kerk in Rusland, voor de kerk in Oekraïne, voor in Nederland hier de Russisch-orthodoxe kerk en voor ons allemaal. Heer, wij bidden u voor mensen persoonlijk, voor hen die het moeilijk hebben, de mensen die ziek zijn, de mensen die sterven gaan. Geef vrede in hun hart. Wij bidden u voor de kinderen wereldwijd die geboren worden en voor de kleine boerlingen die hier volgende week gedoopt zullen worden. Om een leven in vrede. Voor onszelf bidden we u. Wees met ons en geef ons een wijs hart. In stilte leggen we onze persoonlijke gebeden voor u neer. Zo bidden we met de woorden die Jezus ons leerde. Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. De collecte voor het diaconaat. Kerk zijn doe je met elkaar. Veel kerken in Nederland willen iets betekenen in hun eigen omgeving. Er zijn voor anderen en iets doen voor mensen die wel een steuntje in de rug kunnen gebruiken. Zoals de protestantse wijkgemeente De Drieklank in Almere. De kerk organiseert een taalcafé waar vrijwilligers taalles geven aan Syrische vluchtelingen. En gezamenlijke maaltijden voor gemeenteleden en vluchtelingen. Op vrijdagochtend kun je buurten in de kerk onder het genot van koffie of thee. Toen dat in de coronatijd niet mogelijk was, trok het buurtbakkie van de kerk de wijk in. Met deze activiteiten wil de kerk diaconaal en betekenisvol aanwezig zijn in de wijk. Kerk in Actie begeleidt en ondersteunt protestantse gemeenten die diaconaal present willen zijn in eigen dorp of stad. Geef in de collecte en steun het diaconale werk van Kerk in Actie.
5, dat is ons slotlied 1012, 1, 2 en 5. Laten we heen gaan in vrede, gedragen door de zegen van de Heer. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap met de Heilige Geest zij met u allen.